Dus een mix man. Na geloven. Oké, lees ik het door. Dus Want openbaring 7 vers 4, het is een toegroepsman. En ik ken duidelijk attack voor de Israëlieten, familie, en verder attack abla een grote schare. Pe ala mix man. En zo. So fayu kataki, en openbaring 7 vers 4, het is abla sma mix man. Da ofana sa skrivi ja attack familie voor Israël. Abu mogi wa shatan ko. Ponte ko Bijbel studie dan. Oi. Brada, dat is mijn trouwen niet Mem gi wa antwoord. Teluku openbaring 7 vers 4. Dat is minanga yusa is stuka de stammen van Israël, de bloedstammen. Dat je ziet dat hier aan een klop, een lijst net klop, want dan is ontbreekt. Want dan ook babbelen naar een theorie voor de Hebrew toch dat de 12 foto's in een foto voor openbaring 21 alle de nemen naar de chief Israël op sagu in een foto. Maar als je aanneemt dan de tapa apport, tapa foto. Ja, dan moet je antwoord doen. Maar dan, oké, dan no ding alleen. Dus nog wel aan mijn nonsens. Look at Brada, you know what I mean. It's 9 to not have done studio, or at the Huso man. Oké, maar look at kom hier. 15 minuten, a 15 minuten is na umestel. Ja, maar respect. Dat bakken dat ik kan stellen soort vraag hier, dus hoor dat. Wil iemand aan respect hier? Ja, ik ben het aan. Alright. Dan, nogmaals, mijn big 20, mijn na Bijbel, mijn volg, mijn na denk go in tap alle de acrobatische scriptures zij go in say dan of this dan of dat. Mijn na wat en dat. Voor mij maakt dat niet uit. Utah. Wat? Wat je koopt het af. Een microfoon op. Na dat heb je no bora koye dat aan me. Na ribada lude no. Na dat lude no, na ribada lude dus nee mi lo presenter. Mi no ko une no wet no bora ko ja. Na dat lude dat doet nu. You be gebruik aan het. Stop. Oké, look, worry better. Dus mensen dat even lezen. Worry better na you op basis van kona fesi. Rashi. Oké. Dan ben je op discussiëren. Rashi. Maar nou je want je niet voor discussiëren. Maar Rashi. Stop me. Rashi nee, maar stop me. Dat is geen better, dus dat na orde. Dat na orde. Somebody sa uprise. Oké. Dat worry better. Worry better. Ja, dat is kritiek dat na. Dat worry better. Go door aan uit hoor. No, go door aan. Ik go. Worry better. Ik go ba. No. Mo temo sabe dat go door aan dan. Mina trobi. You worry better ko ja. Was maakt niet uit. Oké, worry better. Worry better. Rash. Alla deze zijn bij haar aangepakt. Voor mij maakt dat niet uit. Voor zomaar wat maakt uit, neem het niet. Maar wat belangrijk is maakt uit, Gini wel. Miere Itaki, Rashi. Hij was wel een Hebrew. Dat is dat panty lai. Ataka mandis, sana Ashkenazi Jood, Rashi, Shlomo Yitzhaki, today generally known by the acronym Rashi, was a medieval French rabbi and author, commentary on the Talmud. Rashi be de one commentary na Talmud. Rabbi. Yeah, one rabbi, for my matter here. Rashi, you tak Rashi be the one Hebrew well. Why do you got that? Beta gaan we bloed in. Dat is Beta gaan we bloed in. Beta gaan we bloed in. Dan weet ik dat you hebt Israël in vergelijking of gelijk met Creool. Je weet dat Israëli, nou een man zag kon in Afrorbond, naar Gadolik van Galaten 3, dat we niet halen Galaten 3 aan, vers 27 tot 29, en Romeinen 28 en 29. Wat massa besnijdt volgens de Torah, ik zou lezen hoe je de tekst, is als een geborene. Dus Rabbi was een Hebreer. Dus Rashi was een Hebreer. Kort. Volgens een conversion. Mooi. Dus Judah Rabbi naar Rashi naar Bewan Hebreer. Mooi. Rashi was een Hebreer. If uno actie Rabbi, Rashi zelf otani, Israëlieten heeft te maken met, zeg je, bloedlijn.
Ja toch? Want hij voegt in het Talmud. Wat zeggen zij in het Talmud? Dus Peuhal Rashi. No, so, we want it away, one sheet. Je want je Talmud, dat wil ik Talmud. Sa Rashi tak dat bijna, Rashi bij de commentaar in het Talmud. Sa schrijft in het Talmud. Rashi bij de commentaar in het Talmud. Christians who reject the Talmud will go to hell and be punished there for all generations. Is staat dit in de Talmud? De Talmud is een boek van Satan. Maar. Talmud is een boek van Satan. Het is geen boek van God. Oké. Niet erg. Maar Rashi, bij commentaar in het Talmud toch? Ja. En deze man heeft Rashi voorgebracht als iemand die uit een boek van Satan schrijft aan een Hebreeër. Dus een man tegen verbond, hij is een Hebreeër. Maar hij schreef in een boek van Satan, maar hij is een Hebreeër. Dus mijn punt is heel simpel. Dat is wat man tak de naar Hebreeër. Dat je compleet acrobatisch doen. Die Rashi na desmasa in Israël, die sabab ala de plantage, Joden, Safana, noem maar op. Zij zijn Hebreeërs volgens jullie. Maar de uno kon aan alle zijn wij geen Hebreeër. Maar als zij schreef in een boek van Satan, is wel een Hebreeër. Dat was mijn vraag, dan pikken. Oké, maar als ik kort mag zeggen, volgens de tekst Atenak, volgens Atenak, dan ben ik volgens Jezus in een nieuw verbond. En dit is nou een probleem toch? Deze studie hoe we dat doen, die tapu die opbakken. Maar dan hebben we in een oud verbond naar een nieuw. Oké, in een oud verbond naar een nieuw verbond. De man in een oud verbond, wat we zeggen, Judaïsme nee accepteert Jezus. Ja? Maar de man zei, ik heb die man geciteerd. Ik heb niet gezegd dat ik eens ben met alles wat die man zegt. Dat heb ik niet gezegd. Ik heb gezegd, die man is een Hebrew volgens de Judaïsme. Volgens... Ja, dan nou je tak. Nee, maar ik heb het uitgelegd. Nu zeg je dat. If you don't take that, if you don't take that, we lezen Genesis, Exodus 12 vers 48. Tewa man be besnij, ja toch tewa heiden be besnij, daar manawang als een geborene. Inoyere dat. En dan de Judai ina Judaïsme te besnij, midja kan trouwen Hebrew volgens de man. Maar is dat een vraag na, de man dat naar de echte Hebrew, dat nou vraagt zijn stem. Dat wil leren. Oké, nou. Dat is een vraag dat laat maar zo bon even mijn vraag, dat vraag mij nou. Een tekst zei bij lezen sonnet over in Ezekiel. Lees het graag weer voor. Lees het dan lees ik, maar op een vraag hier. Ik ben lezen was aan het en dat ook onder een stam dat hij in Ezekiel. Lees het graag. Lees het. Lees het wat. Dan moet ik zien wat vraag hebben. Dit is mooi. Is het niet mooi, dit bijna? Ja, dit is mooi. Ezekiel 47 vers 41? 47 vanaf vers 21. Ezekiel 47 vanaf vers 21. So onze prati da kondre disi gidem familie voor Israël. Oh, wat staat er bij? So onze prati da kondre disi gidem familie voor Israël. Dus dit is beter over kondre praten. Dit is beter over praten kondre toch? Ja toch? Kan. Dit is beter over vervang Israël, daar las man naar Israël. No, pero koye de na me do awro kono pero koye. Des ma be pra kondre ko tak na tan na be wan edomit na tan kwa mindri malai tan na pisi Juda. De 12 pieces van Israël ben parati. Hebben parati na volgens bloedlijn toch? Die Moses be kondi de be abaro Jordan libada akondre be parati 12 in oma pieces des 12 stammen toch? Simeon, land van Simeon, land van Benjamin, Juda. Dat ben parati volgens al fysiek lijn toch? Er is een vraag. Yes. No, dat is een vraag. Het is niet een geladen vraag. Nu gaan we met man aan staan. Het is een geladen. Ik heb een vraag die van Jezus heeft die een vraag. Ik ga een ding, een gemengde groep. Zal ik moeten naar de Israëlieten voor Exodus 12 vers 37. Oké.
Dus ja. Dus dat jong tegen wie nou, dat we daar antwoord. Dus ja, die desma bij motto, bij prati, volgens a bloedlijn en Simeon, die alla bij prati. Dat de gemengde groepen zijn bij komen naar gaan. We want beter dan a Simeon. Dat nou een verdere versplitsing naar chip is dat de man dat kan kiezen op is toe en zo. No, de man dat kan kiezen. De akondre praat die precies. Niet meer, niet minder, dat is specifiek. Leven nog is nog aan day. Ja toch? Alla de tra 11 boy, kiesie. Mijn vraag naar jou en dat we een antwoord voor je vraag. Pede heidenen, sabe komen naar de man, sabe bekeer, sabe snij. Pede man vind. Oké, nogmaals. Mooi. Die Mozes praat daar onder apparaten naar de pissie voor de fysiek stammen. Benjamin, kan ik mee apparaten naar de letterlijk de fysiek van Juda bloedlijn. Dat apparaten naar de filuka hara map kom pogora map kom. Emalo jazo. Eenmaal we hier zijn, laten we dat doen. Want mi lopte me Moses sawe. Mi lopte me sawe. Yes, look at that. Mooi zo, hierover heb ik het. Hierover heb ik het. Mensen, ja. Die akondre prati. Apparati fysiek letterlijk. Ruben, Simeon, Juda, Ephraim, Gad, Manasseh. Alles letterlijk via een bloedlijn. De letterlijk via een bloedlijn. Dat ja, vrienden bekomen naar Uno. En if de vrienden bekomen en de beta onder de smaf Juda. Dus die prati ligt a heer familie. A heer familie Juda ook is Juda. Dat de Judeërs boven dat hè. De Judeërs moeten fysiek uit. Uit fysiek Juda, thank you. I quiz begin. No. Oké. De Judeërs moeten fysiek bloedlijn uit Juda. Dat voor de vreemde Egyptenaren, Edomieten, die want to be onder Juda. Dat de al praat godoro onder de Judeërs. Dat de vreemde tijd dan na de Judeërs. Ik kies onder dat het toe. Dat staat hier. Die is nog schreef niks wat ik doe. Nee, dat moet ik doen. Alleen dat staat daar. Maar dat staat niet alleen daar, je moet doorlezen. Lees het. Ezekiel 47 vers 21. Zo ons praat dat kondre die zich den familie voor Israël. En als passa zodat hij ons praat hem nanga lot lek je erfenis geon. En die den vreemde suma die de libina mindri. En die is een meki piki na mindri. En ons luku na dem dat strefi fasi. Ora. Hoe is jouw standaard toch? By the way, you not smile. Maar de smasa ja mindri, you mindri. You not standaard there, maar de masa de na you mindri. Suma na standaard, suma bakondre. Jagabe soru tak de salitati kring is van ons, maar la de smasa ikwa we kisile kunu. Staat dat niet daar? Alleen dat staat dat toch? Lees verder. En this is a make picking na mindri. En ons luku na dem dat strefi fasi leki dem suma disi ben geboren na ini da kondre na mindri fu dem picking fu Israël. Dus you not chisrefi, maar je voet kwa geadopteerde ching, behandelen als Sam. Dat is liefde toch? Maar dat kan je zo doen toch? Maar bloed is belangrijk toch? Lees het. Dem sa abi een erfenis na mindri fu dem familie fu Israël. En als Den sa abi wan Yeshua. Aiko, Yeshua splitsen. Yeshua splitsen lidja. Lees het dan maar lees. Lees splitsen het dan maar lees. dem sa abi een erfenis na Den sa abi wan erfenis nanga Waarom zei je denk je de profeet? Niemand maakt het uit. Zei je de profeet tegen door aan hier koprol is? Niemand maakt uit. Stam maakt niet uit. Zei je de profeet tegen door aan hier zijn is? Nogmaals, voor Borokap Timonigi. Mozes prata kondre. Alasan prati na de bloedlijn. De vrienden, if want to beter naar Manasseh, de kies dat is in Manasseh. Want is van Manasseh, maar we behandelen de lip hoe prada. Alleen dat staat daar, niets van Israël bij de way niet thuis. Kom je actie. Je mag een beetje onderling. De Judeërs naar de vreemdelingen sabi na in Juda mindri. Sabi verkeerd. Abeb, sa af en toe ja. Oké, dus dan mag ik iets met naar. Af en toe abeb sa.
Abra die front kwam aan Johan. En dan gaat ik al jaren rebel. Maar Abra wat kwam aan. Ja, ik heb een vraag. Ik begrijp niet goed wat u wilt zeggen met bloedlijn. Als je van de bloedlijn bent, van de EBS, ben je dan verlost? Of wat bedoelt u daarmee te zeggen? Ik begrijp niet. Dus Amawan begrijpt, Jumoro Boom, zei je bedoelt precies naar een bloedlijn. Bedoel je dat if you naar broeder voor Jacob, dat een verlossing dik you? Nee, we hebben dat nooit gezegd. Oké. Verlossen is alles maar zij wil die Oké, dus staat in wanneer vrede je benadrukt op bloedlijn. Is dat Want zij if alles mee worden verlost, dan is zomaar je prediker van ja. is dat zij Dan is zomaar je de prediker. is dat zij Ja, if aan een belangrijk alles mee worden verlost, dan moet je dat prediken. Ja dan. Ja dan. Abu, dus een moment. is dat zij daar belangrijk? Is dat zij daar belangrijk? Omdat dat Bijbel takken. Ja, omdat dat Bijbel takken, daarom is het belangrijk. Zij de meer focus op haar bloedlijn. Omdat Paulus bij focus op bloedlijn. Zo tekst. Yes. Het is belangrijk. Afu pikala vraag voor Allah toe man. Zij de meer focus op haar bloedlijn. Omdat a Bijbel heeft focus op hem. Hoe noemen we met gado alleen maar al die tijd pe gado bij 12 stammen. Bij de way na zomaar gado bij takken. Paulus schrijft dat, van losse dat iedereen, Samsa schreef in Ezekiel, dat ook kiespis dat in Israël, absoluut, ook behandelen de absoluut. Maar, de Jew fossi, dan pas wat transisme. Alleen dat staat daar. En van waar je baka, en we zien het weer hier. Suma fostek is dat de Jew fossi, dan transisme. En suma ook is voor losse, de Jew fossi. Dan trasma. Waarom zetten we zoveel nadruk erop? Omdat de Bijbel pot nadruk op in, Mozes bij pot nadruk op in, Daniel bij pot nadruk op in, Paulus en Christus bij pot nadruk op in. Daarom doen we het. En dan kijk, er zijn nog wat andere dingen te zeggen over die bloedlijn. Misschien heb ik een microfoon nodig. Ik heb een microfoon. Natuurlijk. Hoe kan het? Kijk, we zien in Openbaring 2, vers 9, ik kan het niet goed zien, misschien wel deze broeder het voorlezen. Er wordt verteld over de bloedlijn van de Joden, die de synagoge van Satan zijn. Dus Openbaring 2, vers 9. Ik weet niet of je de tekst moet voorlezen. Ik weet uw verdrukking en armoede, hoewel gij rijk zijt en de laster van hen die zeggen dat zij Joden zijn, dat het niet zijn, maar een synagoge des Satan. En dan wil ik nog een opmerking maken. Ik ben op het internet aan het zoeken geweest. En ik vind op de beste manier zoeken, vind ik 15 tot 17 miljoen Joden. Bloedlijn Joden. Toch? Maar die hebben allemaal Jezus verworpen. Dus die zijn niet verlost. Dus wat is het voordeel van bloedlijn dan? Oké. Ik begrijp die benadrukking niet goed. Zo, u zegt 14 tot 15 miljoen bloedlijn. 15 tot 17 Zo, denk ik. 15 tot 17 bloedlijnjoden die vandaag zijn, die Jezus hebben verworpen. Dus die Ashkenazi Joden zijn die bloedlijnjoden en zij hebben Jezus verworpen. Kijk, wat Wendel steeds heeft uitgelegd is dat het Joodse volk is geen ras. Er is trouwens maar één ras hoor. U zei bloedlijnjoden, 15 tot 17 miljoen Ja. bloedlijnjoden. Nou, Dus de ga niet naar die. Ja, Laten we naar de Laten we nog niet gaan bij die grote mengsel. Je hebt 12 stammen. Daarna heb je heidenen die zich tot Israël in die verschillende stammen. Kom ik het duidelijk. Laten we het naar lagere school brengen. Luister. We gaan het naar lagere school Hoeveel brengen. minuten die naar de gata? Akbar? Het is totaal 15 Oh, toch? Akbar. Het is 15 om 15. No, 15 maanden voor beide. Dan nou rebettel. Ik zei 15 om 15 No, totaal 30. rebettel naar 15. Maak ook Bafra. Maak ook Bafra. Kom Bafra. Kom nog eens tussen. Kom gewoon naar lagere school Bafra. Je hebt een familie.
conclusie te pakken. No, maar dat weet ik nog wel. Relax. Mina na bardai taki. Ja, terug goed taki. Liba vraag af. Even man, hoe liba na mooi zo. Dus gewoon op play, lekker dat ding zo moeilijk is om te begrijpen. We zijn allemaal volwassenen, gewoon op doelen. User of takkers zijn vandaag 15 tot 17 miljoen. Je bedoelt die witte mensen, die Ashkenazi Joden, zij zijn die bloedlijnen. Maar de kleine bloedlijn is er een probleem. Mijn vraag is, hoe weet je dat die 15 tot 17 miljoen wel Joden zijn? Dat is mijn vraag. Kijk, mijn vraag aan Google is, hoeveel Joden zijn er? Ik heb niet gevraagd hoeveel Ashkenazen zijn, of hoeveel witte of zwarte. Ik heb gevraagd hoeveel Joden zijn er. Google antwoordt mij 15 tot 17 miljoen. Er zullen die Ashkenazen wel bij zitten, maar dat is niet die 15 miljoen of 17 miljoen, maar een deel daarvan neem ik aan. Alright, oké. Wat ik dat. Ik neem dat ik ben tevreden ermee. Mijn punt is, uno zarsa weta. Maar let's get back. Maar vraag me dan, ja, maar ik kan dirigeren. Look at me, ja, maar ik wil dat dansen en dat nog relax. Go chill. Dit is not a war. Oké, relax. Mijn vraag is, wat dan je denkt op je kanami? Look hoe je op je kanami. Kom op playlist. Look hoe dat is. Ik wil dit duidelijk maken, want dat is heel goed weer hier zijn. Dan wil je lezen aan Bijbel, we hebben over toegroepsman we lezen in het heel Oude Testament, toch? Ja. Je leest een bloedlijn en mensen die zich toevoegen naar bloedlijn. Ja toch? Ja toch wel? Je hebt een bloedlijn, zeg maar uit de 12 zonen voor je toch? Dan heb je mensen die zich toevoegen naar bloedlijn, ja toch? Dus, een bloedlijn naar hoofdweg. Dus een bloedlijn. En maakt uit dat die pura bloedlijn, dat nog de toesma dat zijn de bevoegde is er van de samen. Dus er is niet samen. Mede-erfgenaam. Wat betekent dat? Mede-erfgenaam. Wat is dat? Kom naar de voeling. No, me actie. Mede-erfgenaam. Laten we geen taal doen. Alle ons zijn mede-erfgenaam. Oké, maar leg het uit. Mede-erfgenaam maar heel simpel. By the way, alle de sma... Kom je leggen zijn. Ja. Alle janso, wij zijn voor staan voor mensen. Ik moet ook fysiek in de sperma voor mensen. Dat we in Israël, dat onderweg want to smash it, dat ik ga dan aan de dat want to in die staan, want to ja van alle de bedapen, de komen in aan ons, dat de mede-erfgenaam naar land voor mensen. En wat betekent mede-erfgenaam? Nee, dat is je tegen. Nou, kan ik leg uit dat ze maar mede-erfgenaam. Even. Tel u te leggen uit. In een arki, amatak, desmassa, arki, leg uit even met arki. Even, brada. Te amai leg uit. Je hebt de basic bladen dat je stelt allemaal dat we gaan naar Euro. No, in focus, brada. Je zegt dan niet actie wat je gaat naar Euro. Leg uit dat. De wat voor mede-erfgenaam is duidelijk. Dus dat je nog maar leg mede-erfgenaam uit. Je nog maar leg aan mede-erfgenaam. Oké, prijs dat ook. Oké, komen we naar Efeze hoofdstuk 2. Efeze hoofdstuk 2, want een bloedlijn dit jaar hoe No. Aan de Bijbel, nou, niet vertaling voor King James en nou, baptisman vertaling. Amen. Oké, we gaan naar Efeze hoofdstuk 2. Oké, bedenk dan Efeze hoofdstuk 2 vanaf vers 11. Want Meshitak weet je, dat is een bloedlijn, als je de skin van die vleeselijk zijn, en dat dan een evangelie. Amen. Een evangelie naar Christus, hij die gekruisigd is en hij die opgestaan is. Yeah. Johannes 3 vers 16, dat Johan al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven, opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar het eeuwig leven hebben. Dat is een bloedlijn, brada. Jezus gaat de bloedlijn, Satan, kinderen van Satan. Wat moet Paulus het doen? In Efeze 2, bedenk daarom dat gij, die vroeger heidenen naar het vlees, Arkiboen is naar Bijbel. En daarom heb ik mijn Arki verhaal, tot mijn spijt, is een mooi gecoated verhaal, veel mooi, maar het biedt geen soelas te aanbo onder een vergrootglas voor een Bijbel. Een Bijbel is dat hier, bedenk daarom,
gij die vroeger heidenen waart naar het vlees en onbesnedenen genaamd werd door de zogenaamde besnijdenis. Hoe zei de Paulus daar op bloedlijn zogenaamde besnijdenis? Omdat zou je sana a vlees bem resulteer in zou je sana in uw ati. Dat op elkaar Israël en taki gij zijt onbesneden van hart. Amen. Oké? Oké. Dus bloedlijn zijn dan bonken goed. Amego door amantaki door de zogenaamde besnijdenis die werk van mensenhanden is aan het vlees. Dat gij te dien tijden zonder Christus waart, uitgesloten, aan mij tegen de heidenen ja. Dat gij te dien tijden zonder Christus waart, uitgesloten buiten het burgerrecht Israëls. Amen. En vervreemd aan de verbonden der belofte, Yes. zonder hoop en zonder God in de wereld. Yes. Maar thans in Christus Jezus zijt gij die eertijds verwaard dichtbij gekomen door het bloed van Jezus. Halleluja. Nou aan Deuteronomium 28. Halleluja. Nou aan Jacob. Nou aan Isaac. Nou aan Abraham. Christus. Tejun af Christus, Galaten 3 etagi. Tejun af Christus, de abroef Jezus was je kring. Galaten 3 vers 27 tot 29. Dan ben je een zaad van Abraham overeenkomstig de belofte. Welke belofte? Je mag het meenemen naar huis. Maar thans is Christus Jezus, nu gij die eertijds. Aan mij tak de heidenen. Ja? Maar thans, mooie herhaling. Maar thans in Christus Jezus zijt gij die eertijds verwaard dichtbij gekomen. Door het bloed van Christus. Want hij is onze vrede. Die de twee heiden, vreemdeling en bloed. En aan alle bloed. Naar de bloed. Ze accepteren Jezus. Halleluja. Heeft dit twee één heeft gemaakt. Amen. En de tussenmuur die scheiding maakte. De vijandschap weggebroken heeft. Doordat hij in zijn vlees de wet der geboden en inzettingen bestaande. Ja, bestaande buiten werking gesteld heeft. Om in zichzelf vredemakende de twee tot één lichaam verbonden. Amen. Vreemdelingen en bloed. Dat is mede erfgenaam in Christus Jezus. Amen. Dat is het eeuwig evangelie. Aan een bloedlijn, wij zijn above. En dat is de Bijbel in takkie, dat is naar uw evangelie. En Galaten 1 is takkie. Vervloekt is er ieder. Oké, we beginnen maar. Oké, maar Morontak naar die Galaten 1 vers 8 etaki, 6 komit 8 komit 10 etaki. Vervloekt is een ieder die een ander evangelie verkondigt dan een evangelie van de apostelen prediken. Want de apostelen prediken een vervulling voor een wet. Halleluja. Halleluja. Staan aan vraag. Ja? Ik denk gewoon vraag. Nou, ik ben nu punt. Oké. En die battles waren er nog niet. Alright. Dus dan ben ik uit aan de erfgenaam. Thank you. Thank you. What? Oké, als dat zo is, dan kan je doen. Oké, nou dat we stop, dat we weten, de man voor applicatie. Nee. De man, boven de ribetel, de man orang mai. Ja. Ja, ons abang mai. Ja. Ja, maar abang is 15 minuten. 15 Maar minuten. dat zeg ik toch, dat zeg ik. Ja, dat- Daarom ben ik samen gaan vragen. Ja, maar alsjeblieft dan. Dan gaan wij toch. Die waren horen. Omdat dat mijn bara man hebben van over. Ja, voor je. Nou, maar eigenlijk, oké, wat laatste aan dit pakketje? Ja, weet je wat doen? Het was zo niet zo goed. Oké, lefa brada taki brada dos, sabe? Taka de breedte naar evangelie en de kijkers naar een loco, onze uur nu. De kijkers naar een loco, mag je voor als scheiding voor leven naar het duisternis. Amen. Halleluja. Ja, maar voor een verwarring voor Satan himself. Want de loco to loco a studie en sabe de a orde.
Suma na de trans, suma de Joden voor nou, suma na ding volgens a Bijbel. Deuteronomium 28. En de kijkers reageren dat die brada wada go recht keihard in als jullie alle de teksten komen met bewijzen, verwijzingen. Wat hebben jullie gedaan? Dan alleen hier te staan en allerlei soort, ja, sorry Israël. Hoe zag dat Israël deed naar Bijbel? Maar mijn vraag aan uw broeder. En daarom ben ik blij, want u krijgt onderricht vandaag. Het is onderricht voor een Bijbel, want nooit is het Bijbel. Nooit is het Bijbel. Je verleidt dus man. Je misleidt, we misleiden. Het is een werken van Satan himself. Niet anders dan Satan himself. Mijn vraag naar jou, Deuteronomium 28, vers 36, 68, dat hij dat ding over naar de koning en een brada actie afvraagt. Dat na punt om bewijs dat na uno a Bijbel etaki. Want we gaan naar de koning. Afvraag naar wie, soma bij de koning, soma bij de man dat de koning en guwining. Kom met bewijzen, niet met allerlei fabels en dingen. Kom met bewijzen. Wie is de koning? Kom met bewijzen. Dat is mijn vraag aan u. Amen. Amen. Ja, Amakanya. Is je pas juste de attaquer? Amen. Il est jumbo jumbo. Il est attaqué, il est jumbo jumbo. Je pas juste pas mais c'est pas rustig is, hè? You can take that mee, we put motor van bed voor haar. Alright. Hoe ik daar vanaf heel kort, maar heel simpel. De Bijbel de heel duidelijk dat het is belangrijk als je zegt dat je boontje, die parel, die abu, naar je dingen laat. Dan kort gezegd. Ja, wij nakomelingen voor slaven, samen gooien naar transatlantische slavenhandel. Wij zijn de bloedlijn Israëlieten volgens Deuteronomium 28 en Leviticus 26. Volgens dat allemaal, alles, mijn afgama precies. Waarom? Is heel simpel. One beperkt een profetief gado go naar een specifieke periode. Kom sorry, maar dan zou ik toen zou one. Uno zat dat dat we doen, maar dat doen we niet. Kom beperken. Even sneller. Heb ik daar vraag voor? Daar kunnen we doen en ik kon hij. Ja, toch die mensen uit aan pot de hardchair. Ja, man. Wonder, we serve that too. Look at that. Look at that. You want that? You want that? You come over here. Give me Nella non mi io sa chi sa poco sama bene le lo. Guarda so. Lo vedo. Ya, una uno da rigeri. Uno sai ana wada wangu, met jullie allemaal. Zou taxonet. Me voor mij me le un piki me mele. Ef me le un piki me mele. Me no da nga straight nogmaals. Me a mi pare me ne bon gengi abudos uno wotanya at de sankute Christus ko bakada fri pot ne se dus van mij maakt het niet. Maar hoofdzaak neemt het wel mee. Deuteronomium 28. Nou ben het over één slavernij. Die de boven in a Babylonische. En nou ben het over twee slavernij. Die de boven in a van de Mede-Persen. En nou ben het over 3 slavernij. Die de boven in a van de Grieken. En nou ben het over 4 slavernij. Die de boven in a van de Romeinen. En ben het over alle de kan stompen naar kabel broko. Dus pe Atlantische slavenhandel en pas. Look at Athene. Die alle de Europese landen, de Deense, de Engelse, de Franse. We use het voor geen van tak de naar de Lombard, de naar de DC, de naar de dat. Dat naar ja. Dus hier een transatlantische slavenhandel binnenplaats. Dus ja, dat is maar hoe we gaan in slavernij, in Babylon, in Persen, in schepen. Alla de Galis voor de Babyloniërs, de Mede-Persen, zomaar bij paarden. Slaven, wee. Dus als slaaf, alles zijn voor al die slavenhandel. Stel ik Christus op elkaar laatste, want is ook toe bij alle de Europeanen komen kandra, ko papanya uno. Yes.
Dus hij kan tekenen. En if je want, kan trappen parel dat naar voeten ook toe. Want le vaker hebben aguzan door. Geen beleid dat je maar een spiritueel abu, een spiritueel abu. Tegen dat woord op dat hij vertrekt hem vormen van je. Yes. Antwoord hier. You don't have to be tevreden met mijn antwoord. Maar alles mag ik die antwoord. Maar een antwoord van bij. Paulus, dit gaat over bloedlijn voor Paulus. 1 Korinthe 2 vers 2. Paulus zegt dat hier. Want ik had niet besloten iets te weten onder u dan Jezus Christus en Hij die gekruisigd is. Mino er not zijn voor bloedlijn. Mino er zijn voor disbehoren trouwen. Want Paulus zegt dat hier. Er is geen verschil tussen Griek en Jood. Men aan de naam nog wat nog vragen? Ja, tuurlijk. Oké. Zomaar dat disbehoren trouwen. Boven. Wie dat? Zomaar lees dat tekst boven. Sana woord zeggen bij Boven. Zomaar lees dat tekst. Je noemt dat. Zomaar je maar voet op. Ja, dat is wat dat is. Ja, maar ik weet niet in hoe. Nou, maar kom along, even along. Ik ben specifiek naar jou voor waarschuwing. Ik ben specifiek. Suma tak, taki, suma hemoros man. Wie heeft het gedaan? De Bijbel. Want dat Amadou Sam? Dat is wel een story. Ja, maar koppelen interpretatie dan. No, die ben Luister. De leer van de Black Hebrew is ons niet onbekend. En Jutaki, Jutjarukona in Romeinen 1 vers 16, dat Jutaki Paulus heeft predikt bloedlijn dat Jutaki. Jubetaki Daniel heeft predikt bloedlijn in Daniel 9 vers 11, dat Jutaki. Bloedlijn op die na tekst. Je wordt dat door toch? Dus, ja Paulus leg je uit nou, San Paulus wil wel zeggen. Paulus taki, luister, om dit correct en ook arki in context. Unom vergeet samen taki. Mi etaki in context. En daarom kan ik alles staven. En daarom is taki, als jullie sa uduja, moet je eerlijk. Als slide erop bijna barki. Maar ik pot potengu. Ja toch? Oké, Adi. One vraag sami abdi de man sa de man kan tekbolik huiswerk. Wat is de definitie van een heiden? Wat is een definitie van een heiden in het nieuw verbond? Meer specifiek. Wat is de definitie huiswerk? Wat is de definitie van een heiden in het nieuw verbond? No, a Bijbel leru Jezus Christus kom en Jezus Christus broederlongi alasma. Die de informatie. Ik ga het hierbij laten, want Mishitak asan negomoro leri, maar sumamantak moro. Paulus taki, ik wil niks anders weten dan Hij, Christus Jezus, die gekruisigd is. A Bijbel, en look van onrechtvaardigheid is, die mindere de Black Hebrew. Die me lees, Exodus 12 vers 48, die man taki wat hij leest. Die me lees, Ezekiel 47, wat hij leest, nou man het allemaal lezen. Maar dan heb ik niet lezen. Ik publiceer de tekst. Ja, wat hij leest. Me lees Efeze 2, een tussenmuur dat op broken en die twee één gemaakt. Nummer 15 vers 15 taki, een vreemdeling, naar een Israëliet, vis me aangezegd en ik kan wel look context en dat ook toe te doen in een tabernakel voor offer. Dat is ook wawek ook geldegi aan Israëliet, me kon je, weet je, wawek ook geldegi en vis me aangezegd aan heiden, naar een Israëliet, of de gelijk, niet op bof. Dan moet je ook kunnen wat bedoelt, dat het tegen taki op bof. Want dan een probleem is niet gado, een probleem is een corrupt verstand voor onusa is zwart-wit. Dat is een hele zwart-wit. Want dan moet je actie. Wie heeft de andere natieën geschapen? Nee, maar geef huiswerk. Want wie is de no ticket? Wie is de no ticket? No, wie is de no ticket? No ticket. Ga anders bij Jezus nog met die man alles aan. Oké. Ja, hoe moet je hem bij mij nou aardig? Maar wat ik wie oren heeft, die horen. Je valt gaat door dit op?
Oké, dan wil ik nou zeggen, een Bijbel eleru. Hoe wordt iemand verlost? Een Bijbel is dat je toch allen, ja dan want hij is tot de zijnen gekomen, maar de zijnen hebben hem niet geaccepteerd. Toch allen die hem hebben, toch allen, aan het tak Hebrew, Blakkamans, 3 euro. Toch allen die hem hebben geaccepteerd, hun heeft hij macht gegeven om zonen en dochteren Gods te worden. Zij die in zijn naam geloven. Amen. Amen, ik mag vragen. Dan ga ik zien hoor. Oké. Brada Wada. Ik heb wat advies. Een advies ook moeten uitzien. 1 vers 26. If thy desire wisdom, keep the commandments. If thy desire wisdom, keep the commandments. Wisdom na asroto. Dat awang. Ten tweede, you kan verklaren gimi Johannes 17 vers 9. Context, brother. Tijd, plaats en omstandigheid. Ga maar om makkelijk worden. Tijd, plaats en omstandigheid en context. Oké, kom lezen. Maar moet lezen in een context. Oké? Bring it out, Ik bid voor hen, niet voor de wereld. De discipelen. Jezus is tak dape. Ik bid je de discipelen. Ja toch? Oké. Oké, lees wel. A context, stop context. Lees. Ja, oké. Lees. We lezen vanaf 1 keer, maar ik heb een context. Oké, dat is. Daarom heb ik gevraagd bij deze man wat heiden. In een nieuw verbod. Oké, Abu. Ik bid voor hen, niet voor de wereld bid ik u. Maar voor hen die gij mij gegeven hebt. Want zij zijn van u en al het mijne is het uwe en het uwe is het mijne. Ik ben in hen verheerlijkt, niet de ongehoorzame Joden. Ik ben in hen verheerlijkt, de discipelen. Oké? Staat dat dan? Hen verwijzen is een verwijzing dan. Is een verwijzing dan. Moet ik vers 1 lezen? Moet ik vers 1 lezen? Oké? Dit sprak Jezus en hief zijn ogen op en zei: Vader, de uren is gekomen, verheerlijk uw zoon, opdat uw zoon u verheerlijkt. Gelijk gij hem macht hebt gegeven over alle vlees, om aan al wat gij hem gegeven hebt, eeuwig leven te schenken. Eeuwig leven te schenken. Dit is het eeuwig leven. Wie krijgt het eeuwig leven volgens de Bijbel? Ik wacht op het woord discipel. Wie krijgt dat? Ja, maar is je want nangaling ka man sa Bijbel, de Bijbel moet die, want Bijbel na din ja, Lees me wacht op PCP a Bijbel etak dat na de discipelen amai taki. Context amai tak na de discipelen. We is not text of context, a woord discipelen moest vadong. If a day na context of in a text, a woord moest vadong. Oh shit. Dan moet je naar 14 toch. Dan moet je naar 14. Dan moet je naar 14. Want 17 komt met taki. Want dan moet je naar 14 no. 14 die na context to 17. Lees 14. Ja, dan Lees 14. Dit is een probleem toch? Dit voeg. Sta nog dit. Oké. Uw hart wordt niet ontroerd. Gij gelooft in God, geloof ook in mij. In mijn vaders huis zijn er vele woningen, anders had ik u gezegd. Want ik ga heen om uw plaats te bereiden. En wanneer ik heen gegaan ben en uw plaats bereid heb, kom ik weder en zal u tot mij nemen, opdat ook gij moogt zijn waar ik ben. En waar ik heen ga, daar weet gij niet, de weg niet. Thomas, wie was Thomas?
Wie was Thomas? Thomas zeide tot hem, Heere, wij weten niet waar hij gaat. Nou, als je mama met de discipelen, context, brada, context, oké? Dan gaan we naar 17 nu. Kom ik naar 17, want dat is 17. Oké, zolang ik bij hen was, hen verwijst weer naar een groep. Ja toch? Hen was, bewaarde ik hen in uw naam. Want Usabi, dat Johannes 1 etaki, doch allen die hem hebben aangenomen, context voor de Bijbel, want die zijn verwerpen. Dus dan ben ik alle dingen toe. Oké. Zolang ik bij hen was, bewaarde ik hen in uw naam, welke gij mij gegeven hebt. En ik heb over hen gewaakt. En niemand uit hen is verloren gegaan dan de zoon des verderfs, opdat de schrift vervuld werd. Dan we actie nou sumana aso in aftikeren, sumana aso des verderfs. En we zaten even verwijzen naar de discipelen Judas. Oké, dus ik begrijp je boem, dat bij Christus, no bij Gigi Israël, maar bij Gigi den discipelen. Die de discipelen, maar nog niet de discipelen hoe man. Maar nu kom ik tot u en ik spreek dit in de wereld, opdat zij ten volle mijn blijdschap in zichzelf mogen hebben. Ik heb hun uw woord gegeven en de wereld heeft hen gehaat, opdat zij niet uit de wereld zijn. Gelijk ik, luister naar context naar je haast en daarom ik weer broeien. Lees dat hoort je nog op haast. Oké. Zij zijn niet uit de wereld, gelijk ik niet uit de wereld ben. Heilig hen in uw waarheid, uw woord is de waarheid. 18. Gelijk gij mij gezonden hebt in de wereld, heb ook ik hen gezonden in de wereld. En ik heilig mijzelf voor hen, opdat ook zij geheiligd mogen zijn in waarheid. 20. En ik bid niet alleen voor deze, maar ook voor hen, die door hun woord, wada, heiden, ze komt tot bekering. Oké, dus Jezus begint me. Halleluja. Jezus begint je akuni. Jezus begint je ayampari. Kom lezen, oké, kom lezen. Amatak me lezen, maar rond naar tekst. Oké, vers 20. Oké, blaadje erop, oké. En ik bid niet alleen voor deze, maar ook voor hen die door hun woord in mij geloven. Opdat zij allen één zijn. Amen. Gelijk gij Vader en in mij, gelijk gij Vader in mij en ik in u, dat ook zij, die discipelen, en zij die tot geloof zullen komen door het woord van de discipelen, opdat zij, opdat zij allen één zijn, gelijk gij Vader in mij en ik in u, dat ook zij in ons, opdat de wereld geloven, dat gij mij gezonden hebt. Aan dit duidelijk. One vraag. Ja. Want ik bid niet voor hun, ik ben niet voor de wereld, ik bid voor hen die u mij hebt gegeven. Suma, want Jezus staat hier waren van u en u heeft ze aan mij gegeven. De bedrijf gado, dat gado given naar Christus. Suma, gado clean in de Bijbel, dat naar één, dat ik Christus. Suma. Oké, hey, kom. Dat is simpel. Nou, moro simpel. Nou, elementair vraag. Ja, het is maar ja. Nou, we gaan tabaar dit doen. Ay, mo mati kala tu direct. Mereka mana tak sebenarnya mau dikala tu direct. Oké. Dat lijkt ik dit met direct nog. No, voeren tu mesti. Wanda alaman kan ko di tramat reform. Ja, Babu Bijbel, ja toch? Yes. Babu Bijbel. Hoe kan ik naar Handelingen 5, 29, 30? Hoe kan lezen ja man? Tanga 31. 29, 30, 31.
handelingen 5. Wat een heden. Heden wat een. Hoe lees jij dan wat voor de jammer dan? Hij doet dat dat jou een heden. Alleen 5 vers. 29, 31. Dan Petrus, na dem tre apostel bij Pikitaki. We moest arki na gado. Ja, maar Handelingen 5 vers 29. Dan Petrus na dem tre apostel bij Pikitaki. We moest arki na gado, moreleki na libisuma. Vers 30. Da gado fu vitata be opo Christus. Disi ube kiri en hanga na tapu een bon. Gado be opo hem nang hem leti anu. Fu tronga festiman nanga fo lusuman. Fu meki Israel abisariati fu dem sondu. Suma, Israel abisariati fu dem sondu. Suma, Israel abisariati fu dem sondu. ala volle. Israel abisariati fu dem sondu. Oké, Gona Matthäus 2 vers 6. Actie uma vraag, wanneer we les. Yo, actie uma vraag. Actie uma vraag, como deixar tu não. Nou, we picar. Ja, migra bu papi wango. Israel, ja. Aha. Matthäus 2 6. Matthäus 2 vers 6. Orde. Oké. Matthäus 2 vers 6. En you, Bethlehem, na in da kondre fu Juda. No de da moro piki wa fu dem festival fu Juda. Bikasi, wa hedeman sa komo po fu you. This is a tiri mi people Israel. Suma, Mi people Israel. Oké, a vraag dit duidelijk. Oké, mo piki ala tu vraag. Mo piki a vraag tu na vraag kamanya. Oké. Ik ja toch, a dit duidelijk. Oké, Israel je meka sem fou. Sa de black Hebrew imit. En terecht de profeet dat is zo priester zo vol. Dus na zijn fout staat mij met die ipot Israël dat je is brakaman, je is krioro. Dus dan onoma voor dat oké. A tweede vraag we beantwoord en qua. No. Luister. Ik heb antwoord gegeven. Even. Brada Wada. Uno konja ne otegi tak ala de Israël na blakas, maar no je lady uno piki sama taki. Dat me ki tron ali mama. Je draai san, fu ala ma bribi tak. So blaka ma, ano dat me preke lei. Ak piki afrak sama taki, inom tron ali ma brada. Inom ye draai sani. Ye, me kon li mama. Emotioneel je lei. Heden, dus volgens mij, nooit je tak is me begrijp je, nooit je tak Israëliet. Get back to the question. Go back on a point. Je leeg ja mama, dan zo blaka ma. Je draai san collector of le piki so blaka ma. Inom lei. Piki afra. Oké, dan ben je op afra arki zou do antwoord dena in. Handelingen hoofdstuk 13. Handelingen hoofdstuk 13 vers 47. We lezen dat we tapu. Want ala tu vraag ding, ala tu antwoord dina. één laatste vraag dat we tapu. Dit is een antwoord. Wat heb je aan tekst is? Oké. Maar sama vraag. Ama Luister. You bueno Nelson. Nelson, you inom snapdrap en agent snap brada. Waktu na une pota order jatuh. Une pota order jatuh. Kau emosional so. Ano, emosional. Wow. Oke, laatste vraag. Orde. Luku, wat dan op ik vraag voor jou na Amati?
Dat big man die zie, we stellen wat vraag, dat we tappen. Dat we tappen. Dat we na les overtuigd maar morgen dat we tappen. Je hebt big man die stelt wat vraag, dat we beantwoorden dat vraag, dat we tappen. Oké. Dat we tappen. Overhit zo joh. No. Jij staat daar. We gaan zien Als je zou sabi telek no na fai do sap tak ulo na heiden. Sort wat de heiden na uno. Hey, wacht nou. Eén is naast ons. Hey, Piki, voilà, Piki tapafra. Hey, o te quer rustig, me kama Piki tapafra. Piki tapafra. Oké, en a vraag van Brada Israël, na Brada, hoe Sumai Yusuf Pepegiti en Santa Brada. In Handelingen 13. In Handelingen 13. Want zo heeft ons de Heere geboden: ik heb u gesteld tot een licht der heidenen, opdat gij tot heil zoudt zijn, tot aan het uiterste der aarde. Arkibo. Toen nu de heidenen dit hoorden, dus de heidenen begrepen, Apostel Paulus, Sagado betak na in profetie abra de heidenen. Oké? Verblijden zij zich en verheerlijkten het woord des Heeren, en allen die bestemd waren tot eeuwig leven, kwamen tot het geloof, en het woord des Heeren verbreidde zich door het hele land van de heidenen. Broer, vroeg die vraag. Het hele land van de heidenen. Ik heb een paar keer. Kan het niet? Ja, look aan mij. Oei. Saúde. Oké? Ja, ciao. Horen. Oké, ik heb een paar keer gevraagd van deze broeder, wat bedoel je nou met bloedlijnen? Alsof je daardoor het kind van God wordt, of dat je daardoor verlost wordt, maar hij wil dat niet zeggen. Ik vind het jammer. Ik heb gekeken in jullie geloofspunten. Ja. Dat vind je niet erg, toch? Ja, dat voor je vrij. Geloofspunt 10. Deze plaats van pijniging werd geschapen voor het eeuwige oordeel van de engelen die hun heilige woning achterlieten en de zonde van ontucht met de vrouw begingen. Dat moet gebaseerd zijn op Judas 1 vers 6. Ik heb gezocht, 12 bijbels. Is dat genoeg of is dat weinig? Heb ik met een Jantje van Leijen afgemaakt? Of ik denk dat ik gezocht heb en even 12 bijbels. Ik kan die zinsnede en de zonde van ontucht met de vrouw begingen nergens vinden. Nu zie ik in Spreuken 30 vers 6 een tekst staan die zegt: voeg niets toe aan Gods woord, want dan straft hij u, omdat u een leugenaar bent. Omdat u een leugenaar bent. Dus dat bloedlijn, dat u kind van God bent en verlost bent, wilde ik in combinatie proberen te krijgen met een leugenaar zijn. Ik bedoel, die twee dingen die harmoniëren niet. Hebt u wat ik bedoel? Ja, Sana vraag. Laten ze het meenemen. Mijn vraag is, wat het belang van bloedlijnen zijn als je dit doet? Sana belang van bloedlijn, nogmaals. Lees dat. Lees dat eens aan begin. Sana belang van bloedlijn. Ja. Voor mij kan het duidelijk maken. Hoe zap Sana belang van bloedlijn? Van wat jullie gedaan hebben, komt dat hier nog lastig op je zo. Jullie hebben mensen proberen te overtuigen dat iedereen, als ik stel je voor ik was een Edomiet en ik ben gaan wonen in het land van Juda, dan werd ik automatisch van stam van Juda. Maar datzelfde dingen wordt niet toegepast bij de Levieten. Hè? Want de Levieten moesten letterlijk uit Aaron en Mozes en zo komen toch? Kan. Dus iedereen behalve de Levieten.
Je kan elke stam worden, behalve een Levit. Die Levit moet nog steeds bloed worden. Dat gaat gebeuren tegen het doet zij wanneer. Maar hoe zijn we bloed belangrijk? Meneer, luister even. Lees het. Nou, dat van nou doen. De man accepteert dat zo, maar we lezen het. Lees het. Jesaja 14 vers 2. And the people shall take them. And them shall carry them come na them presi. And the also for Israel shall abid them na in. Arki zei dat bloedlijn belangrijk. Luister u meneer. Luister u. Meneer Arki. Luister u. U hebt de vraag gesteld waarom bloedlijn belangrijk is. Luister deze. Leer wat er niet. Zijn ik al, hè? We gaan lezen toch? Jesaja 14 vers 2. And the people shall take them. Even hoor. Ja, kan. Saudi. Ja, luister. Luister waarom bloedlijn. Dit is koninkrijk van hemel. Dit is naar kingdom of heaven, toch? Dit is, nu we ook kunnen ons druk maken over die Edomieten, Romeinen, Zoutmijnen in Egypte. En iedereen is dingen geworden. Al dat is verleden tijd. Laten we naar toekomstige dingen kijken. Kingdom, laten we kijken. Lees het. Dit moet nog gebeuren, toch? Bloedlijn maakt niet uit. Laten we zien als bloedlijn niet uitmaakt. Wanneer we kijken naar wat nog moet gebeuren. We kunnen discussiëren over wat is gebeurd. Wat is gebeurd. Gebeurd. Laten we kijken wat gaat gebeuren. Lees het. Isaiah 14, the second chapter, the second verse. And the people shall take them and bring them to their place. And the house of Israel shall possess them in the land of the Lord for servants and handmaids. And they shall take them captives, whose captives they were. And they, then this is what I hear. Son, they say this is must man obey Biden. They say this is must man obey Biden. Listen. And the house of Israel shall possess them in the land of the Lord for servants and handmaids, and they shall take them captives, whose captives they were. Dus de house of Israel gaat die mensen die ze als slaven hadden genomen, zij gaan die mensen als slaven nemen in Gods huis. Koninkrijk. Dit is de herhaal? Lees het. Kom ik aan maar herhalen. 14 verse 2. And the people shall take them and bring them to their place. And the house of Israel shall possess them in the land of the Lord for the house of Israel shall possess them in the land of the Lord. In the land of the Lord, Israel. For servants and handmaids. For servants and handmaids. The house of Israel shall possess them. Possess. And they shall take them captives, whose captives they were. So they will take them captives, whose captives they were. Maar de bezeerde zijn mas man bij bij de hoe are ze hun captives dan? Maar bij als niet op sta, zei je het tak nog. Lees het, biggie vers. Nou bij op sta, je tak naar profetie. 14 verse 8. For the Lord will have mercy on Jacob and will yet choose Israel. Jacob. Maar ze hebben met de 12 is dat een bloedlijn? Jacob. Dus aan horen ambiguous. Ik ben een Israëliet geworden. Ah nou, attack gewoon naar roepen. Nou, maar ik Brada, kom pika bra. Attack Jacob. For the Lord will have mercy on Jacob and will yet choose Israel and set them in their own land. And the strangers shall be joined with them. And they shall cleave to the house of Jacob. And the people shall take them and bring them to their place. And the house of Israel shall possess them in the land of the Lord for servants and handmaids. And they shall take them captives, whose captives they were. Wie is aan het woord, Pip? In oude Israël. Bij opstaan. Aan Nieuw Israël. No objection. Aan de duidelijk, alles maar hier. Anders wordt aan jou tak-taki. Alles maar hier. Dit is maar voor Facebook. Doro Akba. We sluiten zo meteen naar een gebed. Nog even. Ja, mensen, dit is Refaishi. Je ziet eigenlijk als studie bij go, voor sabi, suma naar de ware Israëlieten. En go onderzoek je want die als studie preek,
Uno sabe de mano leka yu sumana de Israelita. Uwan sabi, uwan sabi, a heer studie bego ube wan sabi pede Israelita sa Moses mopoer uit Egypte, uwan sabi pede bede tide. En de man ogi anto tap de vraag dat de no teigu pede de bloedlijn Israelita tide, de no sab pede de. Maar you sabi le fa ubando takina den blakas man, nanga de ingi sagona slavernij na de Bijbelse Israelita en sab dat tide. Taki if de vloek of Deuteronomie 28 keer pas tap you, dat you nou een Israëlite volgens de Bijbel. Want if de taki, de Israëlieten zouden de Ashkenaz Juda de man dat nog was slavernij. Wat en een manier dat takken. Wat dan een man die takken. So de no magi anto, de no sab. Daarom Bijbel tak Israël no sabi. De brada no sabi suma na Israël. De tijd naar de wetman naar de Israëlieten, dezelfde als massa potuna slavernij. Unu, kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! Kwam Yesharala! All praises to the Most High. Because I'm going to ask you, betaki, misweg. You taki misweg. Mi betaki, you jump up misweg. No, drop on the betaki. Wat ik alles maar voor dat. Oké, one blessing Sabbath, and you will get a call. Hey, so the pauze is wat. Akino. Hey, man. Okay. I want black is Here, Stani, look, check order no. Mi be de rustig die. Ja, even. You not control them, I will control them. Even. You bale control them. Dat kan alles maar veel. Wat al arki da. Wat arki was. Is sai de mes. Wat al logo ja. Mina hoe make them out of order. Mina arki voor them out of order. De mas ta ki no verdien de maar respect daarom. Simpel als dat. Dus dat model. Is sada koja se wat false prophets dan wat no false nonsense. Maar wat die de man no respect them na no verdien. De mas ta ki na man deceiver. Wat dem out de respect. We got a Canada for after this. Me guardo se. Antot no gitat de vragen. Me pikken zijn ja. Me luister de godoro. A heer sani mensen, a studie ne go abra. If Israel dati. A vraag bij de taki. Uwan sabi sumana de Israelita. Simpel. Look no Bijbel tak abra toevallig. Heiden en Israëlieten. Wie zijn de Israëlieten vandaag de dag? Sumana de Israëlieten. Dat is simpel. Hoe ben je sabi sumana de Israëlieten? No mama no go ina sanat. Alama kwanga dem uitleg. Uno gitaki na de blakasma, sagona slavernij, na de ingi, na de Bijbelse Israëlieten. Asana simpel, im give you antwoord, wie zijn de Israëlieten? Sisa megi, na net ana wadaka de brada, attack de bloedlijnen Israëlieten na Satan. Aye, staka brada iligi gado to. No, je hebt die baas aan het hier. Amai legi, amai legi. Voordat u wel, brada. Mensen, voordat u wel wat taki. Asangba. Oké, als terug ba, no na chill out. No na chill out. Even. Nelly, kom. Ja, mi brada. Ja, mi brada. Maar pere Bijbelse Israëlieten dit idee. Dat you come sorry. Hoe sorry, pana? You come sorry. Dat bij de astu de lobby one. Hoe sorry? As pe. Wie? You sorry. You tak na you. Maar no enkel Bijbel komen. Maar Sumana. Dat a Bijbel. Sumana. Omdat Gado no eroko na nga vleeselijk. Sumana de Israëlieten. Dat na punt. Sumana de Israëlieten. Het gaat niet om Sumana de Israëlieten. You come sorry dat hij. Sumana de Israëlieten. You come sorry dat hij zo tak you ano in. Sumana de Israëlieten. Lobby one make God bless you. Sumana de Israëlieten. Mi brada. Lobby one blessing. Mi logo no. Alama economy. Sorry na after the Sumana you. Luku jou dringi watra kontot mandare.
Sumana de Israëlieten. We drinken water tot koel. Sumana de Israëlieten. Nelly Sumana de Israëlieten. You go sorry nanga baby. Sorry, pas Sumana de You no Israëlieten. sorry, that's much like no sorry. Pas That's Sumana why you de. take you You know. take me, You Sumana no de. take you. Sumana You de. undersoek. Ben zo we Chile. Undersoek. Sumana de. Maar helemaal niet dat praten over de tegen. Sumana de Lobby Israëlieten. want de Bijbel is duidelijk. Als we, ja, dat na abroeia in een kampo. Omdat een waarheid moet je Lobby want Bijbel. Nelly Sumana de Israëlieten. Brada Nelson, man, brada. Yes, Sumana Lobby de want, may Israëlieten. God bless you no. Sumana de Israëlieten. Yes. Sumana de Lobby Israëlieten. want de onderzoek je Bijbel. De Bijbel zegt de heidenen en de niet-heidenen die tot geloof zijn gekomen zijn niet Israëlieten. Dus may God bless you. May God bless you. Me love you. Uno konami op actie vragen. May God bless you. Me love you. Me love you, brother. Me love you. Me love you. Me love you. They want to actie vragen. Me love you. Sumana de Israëlieten. Me love you. Me love you. Broeder, wie zijn die etnische Israëlieten? Ik wil het weten. Wie zijn die etnische Israëlieten, die bloedlijnen Israëlieten? Ik denk dat niemand dat weet. Niemand weet het? Wat God zegt. Nee. Wat zei nee, Iva. Israëlieten, laten we even anders benaderen. Nee, ik zei daar net. Niemand, nee, laten we daar gaan. Sinds 70 na Christus. Ik vroeg je daar net, nee Iva, broeder Ploeg toch? Ik vroeg je daar net wie de etnische Israëlieten zijn. En u zei me, niemand weet het. Hoe Sinds kan... 70 na Christus zijn die Christus weg. Maar ik kan een ander antwoord geven. God zegt, als jij, dus al die Israëlieten waren nakomelingen van Abraham, toch? Precies, het is een bloedlijn. Jezus zegt, als je hem aanneemt, ben je automatisch zaad van Abraham. Laten we naar buiten gaan. Ben je automatisch zaad van Laten we naar Abraham. buiten gaan, het is een beetje druk hier. Laten we naar buiten gaan. Ik begrijp het een beetje. Hij broeder Ploeg. Even mensen met elkaar brada. Ik vroeg u daarnet wie de etnische Israëlieten zijn. Ja toch? Want de Bijbel praat over bloedlijnen. Even ro. Wie zijn die etnische Israëlieten? En u zei me, u weet het niet, niemand weet het. Ja toch? Sinds in Rome, of in 70 na Christus door de Romeinen, Jeruzalem verwoest is, ja, 70 na Christus. zijn alle tempelregisters zijn vernietigd. Ja. Weet geen enkele Israëliet meer tot welke stam hij kan niet meer aantonen. Toch? Precies. Die generatie die toen nog leefde, wist het nog wel uit geheugen, maar nakomelingen kunnen dat niet meer aantonen met de registers van de tempel. Die zijn vernietigd. Ik heb een ander antwoord, zei ik net tegen Odindo. De Bijbel zegt, als je Jezus aanneemt, ben je zaad van Abraham. Dan ben je automatisch Israëliet. Maar broeder Ploeg. De zwarte mensen. Van waar komen die witte mensen? Ik heb een heel mooi antwoord. God schiep Adam en Eva. Daar is alles uitgekomen. Ja, handelingen. Weet je dat de wetenschap, biologen, ik maak even een jump hoor. Biologen hebben problemen met het woord ras. Nee, maar ik praat niet over... Nee. Waarom hebben ze problemen met het woord ras? Alle mensen op aarde zijn 99,9% hetzelfde. DNA is hetzelfde. Die 0,1% is het verschil tussen nieuwskeer en nieuwskeer. Dus u weet niet wie die Israëlieten zijn. Simpel, u weet niet wie die Israëlieten zijn. Nou, Gods woord zegt, als je Jezus aanneemt, ben je zaad. Nee, die etnische Israëlieten, u weet niet wie die etnische Israëlieten zijn. Simpel. De Bijbel zegt, laat u ja zijn en u nee. U weet niet wie die etnische Israëlieten zijn. Nou, sinds de vernietigd zijn, is dat niet meer duidelijk. Kijk, ik heb onderzoek gedaan, Odino. Ja. Er zijn erg veel bewijzen van Afrikaners die, ik dacht tot 40% Hebreeuws bloed hebben. Ja, dat weet ik. DNA, dat onderzoek. Precies. Ik praat niet zo onder druk. Precies. Er zijn bepaalde gebieden in de wereld waar delen van het judaïsme in praktijk gebracht worden. Misschien het hele judaïsme is verlaten. Ja. Daar is dus een bewijs dat er een herkomst van Hebreeuws is.
erg veel Hebreeërs in Afrika zijn opgedwongen tot de katholieke kerk toe te treden. Precies. De katholieke kerk is niet het christendom, Nee. het is de antichrist. Ja, maar wanneer u praat over moderne christendom, welke denominatie bedoelt u? Eerste christendom. Is het de RK-kerk, want je hebt de RK, Zevende Dag Adventist, Mormonen, Baptist? Echte christendom vinden wij in Openbaring 12 vers 17. En dat zijn mensen die geboden onderhouden en de geestelijke profetie hebben. Dat zijn dus de echte christenen. En er is een zichtbare Maar en een onzichtbare u kerk. praat een beetje duidelijk dan die andere broeder. Ik vroeg u daarnet wie die etnische Israëlieten zijn en u zei duidelijk, u weet het niet. Nou nee, kijk, niemand weet het. Niemand weet het. Geen enkele Israëliet kan bewijzen, ik ben van verstand van die of van die. Kijk, dat schema wat bij Black Hebrews, maar Black Hebrews vind ik een vervelend woord. Nee, maar dat is een correctie. Wat is Black Hebrew? Precies, daar heb ik problemen mee, want het zijn tientallen groepen. Dus als je op het internet gaat zoeken onder de term Black Hebrew, dan krijg je hele mix-max van. En is dat een probleem? Als er zoveel groepen zijn? Ja, maar al die groepen hebben eigen opvatting. Ja, maar onder de Israëlieten had je dat toch ook? Ik kan met jullie niet praten over Maar is dat niet altijd zo geweest? Dat er verschillende groepen waren? Is dat niet altijd zo geweest? Dat ontken ik niet. Maar Dat ontkent u niet, waarom heeft u het dan? het probleem is dat ik met jullie niet kan debatteren over mensen die op het internet vinden. Ja, maar